Indien deur is afgesloten, op deurbel drukken. Nou ja, de sleutel zit erop. Maar ja. Hallo? Sleutel op de deur. Auto op de brug. Hey, kijk. Goedemiddag. Ja, de bedoeling meneer. Mag ik me even voorstellen? Bas van der Zwaan, L1. Welke wel? Programma Onderweg. Fijn. Wij zagen die voertuigen allemaal staan en wij zijn altijd onderweg, spontaan voor dit programma. En wij zagen die voertuigen staan en we dachten van dat is wel iets heel bijzonders. Kom binnen joh. Erik! Erik! Kijk nou wat. Goedemiddag. Goeiedag. Goeiedag. Goedemiddag. Goeiedag. Onderweg. Ja, onderweg, ja. Is dit allemaal van nog? Dat is niet voor mij, de baas zit erachter joh. De baas zit erachter. Ja. Oh, Die gaan we afhalen. oké. Mag ik meelopen? Oké. Kun je dat ook verhaal doen? Op zoek naar de baas. Onderweg naar Hallo? Goeiedag. Hey. Hoe is het? U bent de baas, hoor ik. Dat zei ik. Goedemiddag, Bas van der Zwaan. Goeiedag. Kent u het programma toevallig? Onderweg naar morgen. Nee. dat zei de collega. Wij zijn van L1, Ja. van het programma Onderweg. Onderweg, ja. En wij rijden altijd spontaan rond door de provincie. Kijk aan. En als er ergens een trigger is, dat wij denken van daar zou wel eens een verhaal aan vast kunnen zitten, Ja. dan gaan we daarop af. Natuurlijk wel altijd in onderling overleg, want de collega die zei van, wat komen jullie doen? Ja. Kan ik me wel iets bij voorstellen. Ja. Maar vervolgens liepen we naar binnen door een wachthuisje. Ja. En kwamen we in een ruimte, daar zaten twee heren, maar er is ook een podiumpje. Ja, dat klopt. Ja. Ja, u bent op een van de veteranen ontmoetingscentra. In totaal is Nederland er 14 rijk. Inclusief Curaçao, daar zit er ook één. Dus eigenlijk zijn het er 15, maar in Nederland 14. We zijn het centrum wat het meest vooruit loopt en mee in de ontwikkeling bepaalt hoe we omgaan met onze veteranen als het gaat over de nulde lijn. Dus de maatschappelijke zorg, dus de eerste opvang. Ah! En dit centrum voorziet in een huiskamer waar u net binnengekomen bent. Nou, dat is de huiskamer waar veteranen elkaar treffen, koffie drinken, verhalen delen. In de huiskamer gekoppeld zit onder andere een project muziek. Muziek voor veteranen. We maken live muziek met een huisband. En het centrum voorziet dus in advies, ondersteuning en begeleiding in een breed maatschappelijk perspectief. En dat zijn alle elementen van activering, reactivering tot aan doorverwijzing en ondersteuning worden daarin geboden. Ja. Wat een mooi initiatief. Mooi hè? Ja. En daar bent u mee begonnen? Nou, ik ben... Althans, voor wat betreft deze locatie? Ja, deze locatie is de hoofdlocatie. MDKL Nederland, want daar praten we eigenlijk over, heeft een viertal locaties. En dit is de hoofdlocatie. Zo zit er nog eentje in Tilburg, die heet MDKL. Zo zit er eentje in Hank, die heet MDKL. In Bijlen zit eentje, die heet MDKL. En we hebben een ambulante MDKL, die in Zeeland gevestigd is in de vorm van een mobiele veldkeuken, die in werkervaringsplekken voorziet voor veteranen die in de horeca bijvoorbeeld weer actief willen gaan worden. Ja. Kijk. U bent ook een veteraan, zeg? Nee, ik ben geen veteraan. Nee. Bent u een veteraan? Jawel. Hoe lang bent u buiten dienst? 35 jaar. En waar heeft u gediend onder andere? Libanon. Was dat heftig? Ik
ligt aan wat je heftig noemt. Was het voor u heftig? Ja, dat kun je wel zeggen. En hoe bent u hier terecht gekomen, als ik vragen mag? Via maatschappelijk werk. En hoe kunt u dan als deze veteraan hiernaar wordt doorverwezen, hoe kunt u dan iets voor hem betekenen? Nou ja, hoe gezegd, wij bieden die huiskamer aan, waar je dus met elkaar verhalen deelt, waar veteranen elkaar ook treffen. Onderling wisselen ze dan ook informatie uit, maar ook ervaringen. En daarnaast kunnen we de veteraan ondersteunen in een stukje ontspanning, in een stukje activering, in reactivering of in een breder maatschappelijk perspectief als het gaat over het weer vinden van werk, een balans vinden tussen het maatschappelijk evenwicht en het veteraan zijn. Dat is eigenlijk wat wij hier doen. Wordt dat op de een of andere manier ondersteund door de overheid? Nou, doordat wij ons gekoppeld hebben in een overkoepeling die heel origineel samenwerkende veteranen ontmoetingscentra heet, worden wij door tussenkomst van het Veteranenfonds, het Fonds voor Vrede, worden wij voor een gedeelte gesubsidieerd. Maar goed, dat is maar een klein gedeelte. De centra die hebben eigenlijk de opdracht om zoveel als mogelijk in eigen financiële middelen te gaan voorzien. En dat moet ook zo zijn, denk ik. Het moet niet zo zijn dat de overheid dit moet gaan blijven betalen. Nee. Aan de andere kant kan ik me wel voorstellen dat u in een aanzienlijke behoefte voorziet. Want er zijn natuurlijk genoeg militairen, ex-militairen, die met een bepaalde erfenis dat klopt. zijn blijven zitten. Ja, het is niet alleen de ex-militair, maar ook de militair in actieve dienst. Daar bent u ook voor? Daar zijn we ook voor. De partners van veteranen en actief militairen, maar ook daarvan de kinderen. Of nog verder de kleinkinderen. Dus eigenlijk alles wat daar direct of indirect mee van doen heeft. Daarnaast hebben we verbinding met politie. Ook politiefunctionarissen hebben natuurlijk behoefte aan. En die hebben ook last van, of kunnen last hebben van specifieke ervaringen. Die zijn niet positief of niet negatief, maar het is zo specifiek dat het vraagt om een specifiek oor en een specifiek advies. Brandweerlui die zich langzaam aan het melden zijn op de centra, conform alle geuniformeerde beroepen. Ja. Nu hebben we de huiskamer gezien, daar zijn we net even doorheen gelopen. Zijn er nog belangrijke plekken waarvan u zegt van dat speelt een belangrijke rol ook in het functioneren hier? Nou, in het functioneren niet direct, maar we hebben natuurlijk een kleine privécollectie waar met name school en jeugd heel veel gebruik van maakt. We hebben onze veteranentuin waar we veteranen weer het langzaam kunnen laten wennen aan. Je hoeft niet in de stress te schieten als er een knetterende bromfiets voorbij rijdt. We hebben een noodopvang. En dat alles bij elkaar maakt onderdeel uit van het palet dienstverlening. Nou, dus als u wilt kunt u rustig door die collectie heen wandelen. Kunt u even laten zien waar die is? Ja, natuurlijk. Maar u heeft het heel duidelijk over begeleiding, hè? En over ondersteuning. Dus ook veteranen die met posttraumatisch stresssyndroom te kampen hebben? Het is maar een kleine groep. Hè, van alle veteranen in Nederland is er ongeveer 5% tot 10% licht of matig beschadigd. En van die 10% hebben wij op de centra ongeveer een 2 tot 3% die wij ondersteunen daarin. Op verzoek van het maatschappelijk werk, het bedrijfsmaatschappelijk werk van Defensie zelf. Of vanuit de LZV, de Landelijke Zorg voor Veteranen, dus de professionele hulpverlening die met ons koppelt. Door de moot gezien maken er van dit centrum, alleen in Nut, dus op de hoofdlocatie, tussen de 200 en 300 bezoekers per maand gebruik. Dat zijn dus 200 tot 300 individuele vraagstukken. Ja. Nou, niet alleen veteranen, maar ook aanverwanten, dus partners, kinderen. Dan heeft u het druk. Ja, je hebt het bijzonder druk. Ja, even naar de collectie hoor, ik ben heel benieuwd. Ja. Gaat u voor? Ja, ik zal mijn best doen. Goh, wie had dat gedacht? Nooit durven vermoeden dat dit op deze plek... Ja. Is het daar? Ja, we lopen hier gewoon door. Eigenlijk is de hele locatie wel een soort van museum. Maar zorgt die hele aankleding er ook voor dat een veteraan als hij hier binnenkomt, vanaf dat moment dat hij hier binnenkomt,
dat dat een stukje herkenning is, vertrouwdheid is, Ja. een soort van thuiskomen? Ja, vaak wel. Onze huiskamer wordt echt gezien als het thuiskomen. Je ruikt daar als het ware weer het militarisme. Hè, Ja, en het gevoel van kameraadschap ook. Ja, ja, maar ook het gevoel van, oh, hier word ik begrepen. Hier kan ik rustig vertellen waar ik last van heb. De minder leuke dingen, maar ook de leuke dingen. En de collectie zelf, die voorziet in ruiken, voelen en proeven, zo noem ik dat altijd. Alles wat hier staat mag door veteranen en mensen die daar geïnteresseerd zijn gewoon aangeraakt worden en daar doe je je ding mee. Alles is ook operationeel. Kan dus ook ingezet worden bij herkenning en waardering voor die veteraan. Maar het doet iets met je. Soms is het moeilijk om ergens over te praten. En als je dan een voorwerp vast hebt wat refereert aan die tijd, dan komt er wel een verhaal. En wij zijn professioneel opgeleid om daar dus onder de ondertoon te horen van nou, moet hier wat mee gaan gebeuren? Moeten we daar niet mee de diepte in? Of moeten we niet gaan opschalen omdat het nulde lijns overstijgend is? Ja. Ik kan me voorstellen dat hier heel vaak bepaalde laadjes opengaan die bij andere hulpverleners gesloten blijven. Absoluut. Daarom is de koppeling tussen het LZV, dus het Landelijke Zorg voor Veteranen, het project Nulde Lijns Ondersteuning en de centra zo belangrijk. Want dan heb je een driespoor en ergens gaat er wel een laadje open. Tot slot, gaan wij in Nederland op de juiste manier om met onze veteranen? Absoluut. Ja? Ja, absoluut. We hebben een aantal voorbeelden, onder andere hoe Canada met haar veteranen omgaat, Amerika met het veteranenbeleid en dat geënt en doorzet naar Europa. Dan denk ik dat wij, als het gaat om zorg en ondersteuning voor onze veteranen, waarbij ook het ministerie van Defensie een hele belangrijke zorgtaak heeft, denk dat we dat maximaal invullen. Ja, denk het wel. Ik ben enorm verrast door hier terecht te zijn gekomen. Door toeval, stom toeval, maar je doet enorm belangrijk werk. Daar ben ik van overtuigd. Dus heel veel succes daarmee. Dankjewel. Als u zin heeft aan een kop koffie of u bent hier in de buurt,